Nou heb ik toch iets leuks. Ik ben van de gadgets. Als je dat nog niet weet, dan weet je het nu. Ik ben echt van de gadgets en van camera's en allemaal dat soort dingetjes. En als ik dat kan toepassen in iets met de camper, helemaal super. En nou werd ik getipt door een volger. Die zei, joh, ik heb een setje besteld van, moet ik even kijken hoor, Bergman en Koch uit Duitsland. En dat is een setje om draadloos achteruitrijcamera, vooruitrijcamera, sensoren voor en achter en een monitor te monteren. Heel makkelijk, schijnbaar. En dat kan helemaal draadloos, ook de voeding. Dus ik was heel erg geïnteresseerd van, wat is dat voor iets? Dus ik ben gaan googlen, of eigenlijk, hij stuurde me de link mee. En dan kom je op allerlei verschillende sets die ze hebben. En ik kwam deze tegen, dat was echt een complete set van voorcamera, achtercamera, zonnepanelen, setjes, montage, zo'n monitortje, voetjes, alles. Dus ik heb dat besteld, ik heb het binnengekregen en ik pak het nest uit en het is ja, heel erg goede kwaliteit om hem aan te voelen. Het voelt zo stevig aan, dat was een vaste verrassing. Nou, wat heb ik gekregen met mijn setje? Ik heb een nummerplaathouder gekregen, dat is dit, met een frontcamera erop. Kijk, je kunt zien, ik zal kijken of ik zo kan laten zien. Oh, hij blijft staan, goed zo. Nou, kijk, ik op mijn knieën. Dit is gewoon een complete vervanger voor de nummerplaathouder. Hier kan je dus straks je nummerbord erin stoppen. Ja, dat ga ik proberen. Hier zit je vooruitrijcamera, in dit geval frontcamera zit erin. En die kun je ook naar boven en beneden afstellen. Dit is een zonnepaneel. Dat is een zonnepaneel. Die houdt stroom hierop. En dit zijn parkeersensoren. En hij geeft het allemaal draadloos door aan de monitor die je dus gewoon binnen met een zuignap of via een beugel kunt monteren. Die heeft USB-spanning nodig, want ja, je moet het natuurlijk ergens op doen. En het vervangt eigenlijk gewoon je nummerbord. En geen stroom nodig, want dit zijn zonnepanelen. Dus hij houdt, ik heb begrepen, als je hem 8 dagen in het donker zet, dan is je pas leeg. Maar staat hij ergens overdag, daglicht is voldoende om die accu's vol te houden. De camera die gaat pas aan als je beweging detecteert, dus spanningsstever, hij gaat uit als je stilstaat. Dan maak je niks op. Voor het eerste gebruik moet je 5 uur lang even dat ding aan de USB hangen. Hieronder zit namelijk een USB-aansluitingje. Dan hang je hem 5 uurtjes aan, dan zit het helemaal vol, is het systeem klaar voor gebruik. Ik heb hem ook even getest offline of dat het goed overzendt, maar ik kreeg hem kant-en-klaar binnen. En het werkt meteen, de kanalen staan goed. Nou moet ik even kijken of dat het allemaal wel op mijn camper gemaakt kan worden, want ik weet niet of mijn nummerbordhouders die er nu op zitten geschroefd of gepopt zitten. Als ze gepopt zitten, dan kan ik het nu niet meteen fixen. Zitten ze geschroefd, kan ik me zo overschroeven natuurlijk. Maar als ze geschroefd zitten, dan laat ik meteen zien hoe het er allemaal uitziet. Zitten ze gepopt, dan bouw ik het nog steeds allemaal. Dan sluit ik even alles netjes aan, zie je het ook precies hoe het werkt. Alleen dan zet ik de nummerbord even op de grond neer om te kijken wat ze doen. In de levering, wat zit erbij? Nou, bij mijn geval dus, want ik heb nu een complete set genomen. Er zit dus de frontcamera, houder bij. Even staan hoor. Er zit dezelfde houder bij, maar dan zit er ook bij hekcamera. En wat mij opviel is dat, als ik de beeld hiervan bekijk, is dat ook netjes al meteen gespiegeld op je scherm. Je kunt het ook met de hand allemaal instellen trouwens hoor. Er zit dus een scherm bij, die met USB gevoed wordt. En die kun je zo op verschillende manieren bevestigen. Ik ga het doen met de zuignap, maar je kunt het ook met een vaste montage doen. En dat koperkleurige dingetje hier is de aansluiting voor de externe antenne die erbij zit. Die kun je ergens neerzetten en met een kabeltje wegwerken of zo. Misschien is het helemaal niet nodig. Ga ik even kijken, het ligt een beetje aan de afstand. Een reserveaccu met zonnepaneel. Een laadkabel zit erbij. De beugel om hem vast te monteren. Een zuignapmontage, dit ga ik doen. En een voedingskabel voor het scherm. Als je dat nodig hebt. En natuurlijk een hele uitgebreide handleiding die ik eerlijk gezegd niet ga gebruiken. Want ik denk, dit moet zo simpel zijn. Niet nodig. Ga eens even kijken hoe het allemaal zit hier. Ja, die moet je dus eerst even afhalen. Anders gaat er niet veel gebeuren natuurlijk. Ik hoop echt dat die schroefjes onder zitten, want dat zou wel heel fijn zijn. Dan is het gewoon klik, klik en klaar. Ik ga eens even kijken. Geschroefd.
gelukkig schroefjes. Dus dat is een stuk makkelijker, want er zitten van die zelftappertjes in. Je kunt het een klein beetje verplaatsen. Ik heb hem in het midden gezet, ietsjes lager dat je zat, omdat dit wat hoger zit allemaal. Ik moet zeggen, dat ging heel erg makkelijk. Dat was stap 1. Je zag, je klikt hem uit elkaar. Er kunnen een nummerbord in, Europees formaat, ook Oostenrijks formaat, ook andere formaten schijnbaar. Je kunt met verschillende stappen kun je hem hoger en lager zetten. Tot nu toe, dit was een eitje. Ik ga de achterkant ook even doen. Nou, die zit op zijn plek. Heel makkelijk. En er zitten hier zijn 2 schroefjes aan iedere zijkant om dus dit los te kunnen maken. En hier kun je hem dus mee verstellen. Hier kun je het zien in binnen. Kijk, hier kun je hem dus voor verschillende maten nummerplaten doen. Kun je vastklikken. Nou, Europa is de vaste maat, dus eruit, nummerbord erin, ding vastzetten, weer terug erop heen en vastschroeven maar. En dan, ik zal het even doen, dat vind ik altijd een van de mooiste momentjes dit zo. Hoppatee. Het plastic eraf. Altijd leuk. Ik ga mijn nummerbord erin zetten. En dat was hem dan. Dat is eigenlijk alles wat nodig is. 2 schroevendraaiers, een kruiskop, een iets grotere. En een heel kleintje om voor die zijkanten vast te zetten. Ja, ik moet straks natuurlijk even nog mikken hoe die camera moet staan, want ja, dus kun je ze nog omhoog en omlaag zetten. Dus dat moet even doen. Maar nu de volgende stap is dus inderdaad de zuignap in de auto. Waar dus de monitor aankomt. En ik denk eerlijk gezegd dat deze antenne, waar heb ik hem? Deze antenne niet nodig is, want het is echt een grote afstand overbruggen, zeg maar. Een aanhanger nog erachter of een hele grote caravan nog erachter. Dan kan je tot 50 meter, zeggen ze. Ik heb hem net getest met een nummerbord andere kant van de hal. Mijn hal is 15 meter. Dit ding zonder een antenne. Ja, perfect beeld. Dan kan het goed in de camper iets anders zijn. Dat gaan we zo meteen proberen. Dus ik ga nu in de camper en even deze op de USB aansluiten. Nou heb ik daar toevallig al een USB-aansluiting liggen van mijn houdertje voor mijn telefoon. Die gebruik ik eigenlijk al heel lang niet meer. Dus ik ga gewoon die USB gebruiken, want het is gewoon USB-C. Is wel heel makkelijk. Dus dan heb ik deze voeding die er ook bij zit helemaal niet nodig. Ik denk dat het nog makkelijker is als dat in de handlijn staat. Die ik nog steeds niet heb geopend trouwens. Hier stond altijd mijn oude houder voor mijn telefoon. Kijk, dat USB-kabeltje heb ik al liggen, dus dat is lekker makkelijk. Ik denk dat ik hem hier ga vastzuigen. En dan moet je zo laag mogelijk, want anders kan mijn plissé niet meer dicht. Maar dat is even mikken. Eerst kijken of ik hem hier op zijn plek kan krijgen. Niet schrikken, hij staat op een andere plek. Ik had hem eerst hier willen hebben, maar ik vond het eigenlijk wel best wel kolossaal, het scherm. Het is een 7-inch scherm geloof ik. En daar is niks mis mee, maar voor mijn gevoel te groot. En toen heb ik hem eigenlijk iets anders verzonnen. En ik laat hem even iets anders doen. Ik heb de hele de houder helemaal niet gebruikt. En ook de zuignap niet. Ik heb hem ik noem het met nanotape vastgezet. Hij zit echt helemaal vast hier. Removable. Mijn kabel die was net lang genoeg. Dus die komt hieruit en ik heb hem hier zitten. En ik moet eerlijk zeggen, dat is best een goede positie als je hier zit. Je kunt het nu niet zien, maar als ik hier zit te rijden, of zit te kijken, dan kan ik heel makkelijk kijken hoe dat is. Even op de knopje drukken voor de andere kanaal te kijken. Of ik kan hem geloof ik ook op deze knop, kan ik beide zien. Dus ik kan hier voor en achter zien. Afzonderlijk van elkaar. Dit is achter. En dit is voor. Ja, ik vind dat eigenlijk wel goed zo. Ja, niks mis mee. Voor mij een betere plek. Dat ging eigenlijk wel heel erg makkelijk qua installatie. Niets.
Ik heb heel veel dingetjes niet eens nodig gehad, hè, zoals de antenne, want de afstand is meer dan voldoende, dus ik heb die antenne niet nodig gehad. En in mijn geval heb ik dus de zuignap niet nodig gehad. En heel die beugelconstructie die erbij zit. Niet nodig, want ik moet zeggen, voor in mijn camper vond ik dat helemaal niet nodig. En ja, zo'n grote beugel hou ik niet van. En waar moet ik hem neerzetten? Kijk, op een integraal heeft een heel groot dashboard. Kun je hem makkelijk kwijt, meestal. Dit moet op het raam, ver weg, maar dan kun je iedere keer dus de plissé niet dichtmaken. Dan moet je iedere keer de slans losmaken. Dus ik wil hem vast hebben ergens op. En onze half integraal, ja, daar zuigt het niet heel goed. Dus daar moet ik dan nanotape onder doen. Dan plakt hij als een tierenlier, hoor. Dat is helemaal geen probleem. Maar dan vind ik het eigenlijk, ja, voor mij net wat te lomp, net wat te groot. En toen was ik een beetje mikken met mijn schermpje van waar zou ik hem dan wel kwijt kunnen. Ik kwam een plekje tegen. Ik denk, ja, hoe ga ik hem daar vastzetten? Ik denk, ja, ik heb nanotape, ik ga het gewoon proberen. Nou, dat spul plakt echt heel erg goed. Het is toch verwijderbaar. En je kijkt van, oké, hier moet je zitten en knip wat stukjes af, plak erachter tegen dat ding aan en muurvast. En voor mij is dit eigenlijk wel een hele mooie plek, moet ik zeggen. Nou ja, voor en achter is al compleet geconfigureerd aangeleverd gekregen. Dus ik heb niks hoeven in te stellen. Ook de afstandsmeter zit er al in en staan al aan. Je kunt in het menu eigenlijk nog wel allerlei dingetjes instellen. Van hoe hard je moet piepen, wanneer die moet piepen. Moeten die lijntjes wel of niet zichtbaar zijn? Moet het beeld gespiegeld op zijn kop of helderheid? Allemaal dat soort instellingen doen. Het enige wat ik nou echt heb gedaan is de hoek van de camera aangepast. Ja, en dat is het eigenlijk, de hoek van de camera. Want wat vind ik wel mooi kijken op mijn scherm, meer niet. Ik heb ook nog niet de sensoren die hoek aangepast. Want tot nu toe staat hij goed, hij piept wanneer het moet. En ja, meer ga je ook niet doen. Hè? Dus dat is het zo'n beetje. Nu is het alleen maar in de praktijk gewoon gebruiken. Oh, ik schiet nu iets binnen wat heel erg leuk is, wat hier ook is. Je kunt er een simkaart in stoppen. En dan neemt hij alles op. Je vooruitcamera, je achteruitcamera. Hij neemt het allemaal op. Dus dan heb je eigenlijk een dashcam voor en achter. Meteen al ingebouwd ook. En de kwaliteit is 1080p, dus dat is niet Ultra HD, maar gewoon Full HD. En dat is meer dan genoeg om details en noemborden en dat soort dingen te zien. En hij neemt continu op, net als een normale dashcam, maar dan voor en achter tegelijkertijd. Welke set had ik? Daar moet ik toch een boekje bij pakken, want daar staat het op. Ik heb de Bergman & Koch. De artikelnummer is de BK2T8. Dat is de versie die ik besteld heb. Stop, even snel tussendoor. Ik heb heel snel even contact gehad met Bergman & Koch, want ik dacht van, joh, misschien kunnen we iets regelen met ze. Dus terwijl ik deze video monteren ben, heb ik contact gehad met ze. Ik heb nog geen antwoord terug, maar dat krijg ik heel snel. En ik weet zeker dat ze iets kunnen regelen. Dus hieronder zal ik zetten dat je deze spulletjes met korting kunt kopen en hoe je ze kunt kopen. Maar ja, ik weet het nu niet, dus dat staat zometeen hieronder als ik de video af heb. Nou, verder met de video. Voor, achter, de sensoren, de voedingen, de extra accu's, de extra laadkabel, alle bevestigingsmaterialen, het schermpje, de antenne, alles. En ja, het was een fluitje van een cent. Je hebt gezien, het is oude eraf, nieuwe erop. En het werkt. Niet vergeten om dat ding vooraf even 5 uur lang op de USB-lader te zetten. Dat is die accu's, deze accu's die erbij, reserve bij zitten, vol zitten. Dit zijn ook gelijk zonnecelletjes. Dus die houdt zich dan gewoon vol. Daar hoef je niet op te letten van hij blijft het gewoon doen. Tenzij je hem wegzet de camper, hè, en er komt geen daglicht bij, dan is na 8 uur of na 8 dagen is hij op. Want ja, het houdt een keer op. Dan kun je ze dus eruit klikken of eventueel, als je dat zou kunnen, bij de auto zelf. Aan de onderkant zit een lipje, dat kun je openmaken en dan kun je hem USB-C weer laden. Doe je weer 5 uurtjes en vervolgens hou je in principe 8 dagen vol. Als je in het licht blijft rijden of als je daglicht ziet, dan gaat hij in principe niet leeg. Ideaal. Ik vind het echt leuk. Dankjewel voor de tip, want anders was ik hier nooit op gekomen, maar dit past zo gaaf in mijn straatje. Dit is echt wat ik wil. Ik heb het ook echt meteen besteld. Dit is echt leuk en ik moet het gewoon even delen met jullie. De groetjes weer. Ik hoop dat je hem leuk vond. Zomaar een filmpje tussendoor. Doei!